Sommige mensen die kijken niet zo dicht, wat is dat? Dat is een boomstam. Alcoholboomstam. Met een kriem. Met een kriem in Afrika, wij gebruiken als een telefoon. Weet je, in Afrika, stel, is het heel anders dan hier. Oh ja, die is ook zo natuurlijk. Als een kind geboren, spelen we die. Het dorp die hoort de vlammen. Die horen de roffel, dacht ik, oh ja, is een kind geboren. Het is heel anders dat wij hier in Nederland doen. Nederland, als je iemand zwanger voordat die bevallen, nou, wordt de kat is al klaar. En misschien de naam al is heel bekend. En dan kind is geboren, sturen de kaarten aan de mensen en iedereen mee. Daar doen we wat anders. We wachten tot het kind geboren. Er worden wel zo geroffeld, zo. En wat gebeurt er dan? Weet je, iedereen is een baby geboren. En op jonge meisje, die komt nog, weet je, in Afrika als een nieuwe baby, wordt we na 7 dagen de naam. En wordt nooit dezelfde dag iedereen weet hoe de baby heet. Of de familie, die weten wel, de ouders. In familie in ieder geval, die weten dat, welke naam gaat ze noemen. Maar na 7 dagen pas, dan weet iedereen wat ze doen. 7 dagen nodig ze uit. Echt vrienden, familie, kennis, allemaal. Dan noemen ze geboortefeest. Komt ze echt, misschien 200 mensen, misschien 300, hangt van hoeveel mensen kennen. Op een dorp na dorp nodigen ze allemaal uit. Iedereen komt in één keer. En de griot. Griot is de troubadour, zijn verhalenvertellers. Die gaan zingen en muzikanten. Ze spelen deze weer. Iedereen komt. En wordt gezongen en gedanst. Op dat moment zegt ze hoe de baby heet. Dan weet iedereen al, in één keer, de naam van de baby. Totaal anders dan Nederland. Nederland, geboortekaartjes, even sturen. En bijvoorbeeld, de baby is er nog niet eens geboren, je weet de naam al. In Afrika, gewoon echt anders. Je ziet een baby geboren, nieuw baby, niemand vraagt hoe die heet. Gewoon, ze weten het al. Dan weet je, nou, na 7 dagen, dan weten we allemaal. Oh, mooie baby, wauw, mooie baby. Hoe heet die? Je hoort hem nog. Na 7 dagen wordt feest gevierd, wordt gedanst. En ineens zegt, nou, de baby heet bijvoorbeeld Moezee. Nou, worden gewoon feest gevierd. Worden jungle geknapt, worden deze gespeeld. En worden echt gedanst en feest. En tijd dat we deze spelen, djembe begeleiden de kring. En de allerbelangrijkste, na djembe, doen we. Het is Afrikaanse drumstel. Ik vertel dat om de djembe spelen, jullie weten het al. Maar er waren families of familieleden die zien, oh, dat is een mooi ding. Mooi, dat is niet, wat weet je dan? Het heet doen. Dat is Afrikaanse drumstel. Dus net zoals gewoon drummen. Dat heb je. Dan heb ik net een meer, heel veel doen. Je hebt ze doendoen nodig. Doendoen is degene die de doendoen speelt. Je ziet dat ze achter is. Nou, diegene die de doendoen speelt, staat helemaal achter. Die is niet zo belangrijk. Die is de allerbelangrijkste. Die bepaalt de tempo, de timing. Als je het wil heel snel, dan speelt hij heel snel. Iedereen moet mee. Als ze de doendoen moet, moet zeggen, nou, even rustig hoor jongens. En dan proberen de volhouder de doendoen ritme. En iedereen volgt de doendoen. Dat is de doendoen. En als het een band, met de akoestische gitaar. Misschien, ja, toets, weet je wel, piano of zo. Maar je hebt altijd een drummer nodig. Dus ik zat er zelf meteen. Je hebt altijd een drummer. En zoals je ziet, nou, dat is djembe. Dat is kriem. Dat is djembe, sorry, wat is nou binnen? Dat is djembe, doendoen, kriem. Ik heb wel andere instrument. Dat heet ngon. Dat is heel mooi. En voor mijn favoriete is mijn naard. Dat is gewoon dat ik heb elke dag, iedere dag, gewoon ik leg hem zo in mijn woonkamer, ik speel dat elke dag.
Als je wakker bent, eventjes jumpen. Hallo. En dan heel hoog. Oh, leuk. Oh, leuk. Dan ben ik al blij. Dan ga ik gewoon. Dat begint, zo begint mijn dag, hè. Elke dag. Als je wakker maakt, nou moet ik zeggen. 6 uur de deur uit. Eventjes de trommel. Eventjes pop, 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 pop. En dan weer ting, ting, ting. Oh, ben ik al blij. Dan ga ik. En dit. Dat heet Ngoni. Zoals je ziet, dat is een Friese draak. Je kan het. Wat wij doen in Afrika. Want het zijn echt een natuurlijke producten. Maar eerst deze. Ik ga haar laten zien. Dat is een kalabas. Dat is een kalabas. Kalabas, zo zegt hij in Nederland. Kalabas. Een Afrikaan zegt kalabas. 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 En dan zegt kalabas. Oh, kalabas. Oh, zie. Kalabas. Ja, kalabas. Dus kalabas. Wij gebruiken, zit in een vroeg. Net zoals bijvoorbeeld een pompoen of zo. Of meloen. Uitgeholte meloen. Een voorbeeld. De kalabas kan wel. Die begint zo klein. En je laat hem gewoon groeien. En dan wordt het zo groot. Kan het nog zo groot. En kalabas in Afrika gebruiken we. Nou, wij hebben een beker kalabas. Als je een beetje wil drinken. Een soort lepelachtige. Of kalabas. Om te eten. Water te halen. Alles met kalabas. Instrument. Kes-kes bijvoorbeeld. Ik zag iemand heeft een kes-kes daar. Mag ik zien dat kleine instrument? Dit vind ik zo leuk. Die hoort ook een van mijn lieveling instrumenten. Dat is ook kalabas. Zo groeit hij een klein beetje. Je wil hem kleiner maken. Je ploeg hem eraf, je legt hem neer. Een paar dagen. Maar moeten we voorzichtig, omdat het, als het klein is, is het heel groen. En dat is belangrijk. Je moet hem gewoon echt in de grond leggen. Een paar dagen. Als je hem op je lichaam zo op je kleren, dan krijg je echt een groene vlekje. Die blijft echt voor bijna voor altijd. Je moet, of krijg je gewoon groen, ga je meteen gelijk wassen. Als je hem lang wacht, na dag, dan kan hij niet meer weg. Dus moet je hem, als je hem uitplukt, leg hem op de grond. Een paar dagen. Nou, week of 3. Dan is hij heel droog. Dan krijg je dit. En maak een gaatje. Uitholen, vroeg te draaien. Dan pak je een steen bijvoorbeeld erin gooien. Of een best wel instrument. Die heet kes-kes. Kes-kesjes spelen dus zo. Die doen gewoon. Dus de wijsvinger en de middenvinger. Doe je zo. Het is zo leuk. Weet je, als een baby geboren. Een baby geboren. En de dag dat iedereen weet hoe de baby heet, weet je wel. Dan krijg je allemaal cadeau. Sommige mensen die komen met dit. Hey, hallo baby, overleuk, moest jij, ho ho. En geeft hij die cadeau. Dan een baby die gaat gewoon elke dag meespelen. Op een moment, leuk, en zin, hè. Dan gaat hij mee. En op een moment gaat hij muziek maken. Je kan wat zingen. Da zanya kalabunte, e kalabunte ne banyona, aninkina kabilo bala bala dilo bala se banzola. Ga maar zijn op begeleiden. En het kerstkast, de kalabas is gegroeid. Zo groot. Even geduld. Allemaal. Pak geworden een bezemstok, 3. Vieze draad. Je smijt hem zo. Wijs, vinger, duim. Sintikolo fe alaba dembala. Sintikolo fe alaba dembala. Sintikolo fe alaba dembala. Sintikolo fe
Sinti kona fe alaba dembalo. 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 Sinti kona fe alaba dembalo.